Bij een huisverbod mooi iemand die hem schuldig maakt aan huiselijk geweld 10 dagen net meer thuiskomen. Daarnaast is er een contactverbod met het thuisfront. In de praktijk blijkt dat het eigenlijk vooral om partnergeweld gaat. Partnergeweld, dus man-vrouw geweld. Maar ook 20% van de gevallen is kinderen die hun ouders geweld aandoen. Het tijdelijk uit huis plaatsen van een dieder kost het gemiddeld wij zo'n €2250. Het Rijk en de gemeenten betalen hier een vast bedrag in het jaar voor. De gemeente Ljouwert vult het daarna aan het bedrag dat nodig is. Maar benomen het geld van het regeer zit te kwad. Ze betalen je voor 36 huisverboden, wiels er zo'n 100 in het jaar plakvinden. Nou ja, we hebben nu als gemeente Leeuwarden maar 1/3 extra van het totale bedrag bij betaald. Het kost 3 ton. De rest komt van de gemeentes en het Rijk. Maar we moeten nu met het Rijk en de andere gemeentes wel overleggen hoe we dit gat voor de komende jaren vullen. Ja, want je financieel kind dit zou net verder gaan. Nou ja, Leeuwarden kan wel wat betalen. Dat blijven we ook doen. We voelen ons daar verantwoordelijk voor. Maar uiteindelijk moet iedereen zijn steentje bijdragen. Ek moet er nog het een en ander verbeteren worden op het maat van gearwerking tussen de verschillende instanties. Het is nog net te sissen of de huisverboden effect hebben op de lange termijn, want daar draait de proef nog net lang genoeg voor.